Ja, leef nu. We zijn niet weer op het kasteel, want er is wat nieuws. We hebben namelijk vorig jaar was het heel erg druk. En hebben we alleen wil als security. En we hebben vandaag nog een extra, of dit jaar nog een extra security man erbij gekregen. En dat is Tim. Hoi, Shelle Wixers. Willy, vertel eens, waarom hebben we Tim erbij gehaald? Ja, luister, vloot jou kosten gedaan. Kosten gedaan, ik zo er helemaal zitten. Ik vaak het water in zo echt niet. En dan komen Tim tegen en ja, Tim heeft een iets andere figuur als ik in het spoor dat woord. Dat is zo'n grote deur. En hij heeft direct gezegd, ik sta niet beschikbaar. Ik ben er weer. Ja. Toen hebben we dus een half jaar zijn we bezig geweest. We hebben de interne cursus gevolgd, hebben we een staartje gekregen van de beveiliging. Ja. De Viva, forget it. Ja. We hebben ons equipment aangepast. We kennen hoe het is ingesteld op Samer. Als Samer is, komt ze niet binnen. Dus zeer ligt dat apparaat. De apparaat maakt niks van. Laat het apparaat. Dan hebben we dit nog eens afgekeken. Ja, dat is ingesteld op de geestverkenning. Oh! Ja, zijn er verkeerde grote kapgespieren hebben de geliefde soorten. Oh! Ja, en dat blijft dus gewoon op heugde. En wat doen we met wie werken die de entree weer? Ja, hetzelfde, Piel te volgen daar. Die is werken over het Piel te volgen. En dan Piel was Piel te volgen en hier was hij stoppen. Hier was hij stoppen. Gekeken. Tim gaat dan ook liep met de tegen. En dan mag alleen maar met een Shell Wixer t-shirt mag ze binnenkomen. En niks anders, het vaststelt niet. Vaststelt niet. Zorg maar. Wacht even, wat is dat? Dan komen we in de demonstrant. En dan komen de demonstrant. Security. Dan komen de demonstrant. Wacht even. Wacht, de demonstrant. Wat is dit? Stop een heringsmieten! Stop wat dit! Alle heringmetters! Ja, pak dat! Heringsmieten! Stop metters! En mocht niet weg! Willy! Godverdomme! Ja, ik heb het erop staan. Ja, ik heb het waar. Pak hem! En lekker met de boeien, we zijn die tijger! We zijn die tijger! Pak hem! Geef lekker mee! Wil! Wacht! Hop. Oh ja! En daarom hebben we nu, voor dit soort lui, daarom hebben we nu security nodig. Alle heringmetters, kijk hem, afveuren ermee. En Willy, dat heb je goed gedaan. Alles zit op beeld, materiaal vast, en alles vast gemaakt. Dan hebben we Alle heringmetters. Friede hering. Jongens, bedankt. 21 juni, de Shell Wixerdag. Doe ik het truitje aan. En doe je op het lupje. Doe je ook op het lupje. Is accessoire. Lupje doe je. Lupje duwen. Gaat. Die goed, ik heb mijn auto. Is klaar.